Het is 4 uur, dit is het Frieske Nijs. Goeiemiddag. Heel vertrouwd is het nog net, maar de eerste reetrieders wegen haar vanmorgen op de Riepsterkster polder alweer op het ijs. En ik op oren onderstoep de graaiden koer bij de Kantendel rieden worden. Zo'n reetrieders die net lange wachtseconden zetten vanmorgen een streekje in de opgaande zinnen op de Riepsterkster polder. Onder de belangstelling van met name de passen. Sterk is het ijs nog net, hier van haar er al terug in zakken. Ah, ik een wienwak of zo, dat had zeker een nacht eerst lang. Ik krijg hem in, dan ik stier weer langzaam op. Ja. De broek is nou bevezen. Ja, dat is zo, ja. Dan hou je dat heel lang uit, hoor. Nou, het gaat nog wel wat. Als het maar bewegen blijft, dan gaat het lang goed. Ja, dat valt wel wat aan. En op een polder bij de Tienje wegen deze man hem op het ijs. Hij hield riekelinnig. Montjoen is de eerste kwaterbaanriederij van deze winter in Nijenlemmer. Ijsclub Leeds Begin op Oelersprong riep de mij naast de primeur. Daar is Tonsi te midden, een kwaterbaanwedstrijd voor Mali. De bestuursleden van Nijenlemmer wien vanmorgen op de baan op een ijsdikte te meten. Dik 3 centimeter, haast 4 centimeter. Dat leidt er op het moment al in. Dit is wel een mooi begin voor Montjoen. Je doet het wel aan. Weet waar het Montjoen wel aan hebben. Want Jos het vannacht ik aardig vast. En we met een 5 hebben, dan is het vertrouwd. Leervavers kunnen haar ontmoetemiddag opjaan bij de ijsvereniging van Nijenlemmer. Een groot van de Friesen is dik tevreden door koningin Beatrix. Dat blijkt uit een enquête van het actualiteitenprogramma 1 Vandaag en Omroep Friesland. 74 hier wordt ze jood, koningin Beatrix. Ze is daarmee het oudste staatshoofd eer in Nederland. Ze krijgt van de Friesen als rapportcijfer een 7,7, wils kroonprins Willem-Alexander het mooi een 6,8 dwaamot. Maar het vertrouwen in beide zit het wel goed. 83% jouwt hoor dat ze vertrouwen in de koningin ha. Het vertrouwen in haar zoon luidt maar 72% correct wat leger. Maar toch had haast 40% van de Friesen Beatrix het liefst als staatshoofd. Een tredde had liever haar opvolger. Alhoewel de koningin al lang met pensioen kan en 2/3 van de Friesen vindt dat Willem-Alexander en Maxima kleer binnen voor het koningschap, verwacht het maar 6% dat ze dit hier uittreden zal. Bij een ongeluk op een Lauwe Zeewaai binnen vanmorgen 2 mensen verwoenen rekken. Bij de botsing bij Jouwswier wie een 4 auto's belutsen. Hoe het gebeuren kon is nog net duidelijk. De beide verwoenden binnen naar het ziekenhuis bracht voor onderzoek. Het is net bekend wat ze krijgt mankeren. De dik tussen Dokkum en Jouwswier het een skoft uitsletten west van het verkeer. Daar hebben we juist een haast 2,4 miljoen mensen gezien naar de nieuwe dramaserie Dr. Deen. De tv-regie over de Vlielander huisdokter. Dat blijken uit cijfers van de stichting Kijkonderzoek. De serie met 10 afleveringen wordt uitgezonden door Omroep Max. Gaat door het leven van Dr. John Deen op Vlieland. Het verhaal is geschreven door Edwin de Vries. Zijn vrouw Monique van der Ven speelt de rol van de eilanddokter. Een protte Vlielanders ben ik in de serie de Sjan. De Boetelandse spelers van de Friesland Flyers kennen ons de eind van dit seizoen bij de ijshockeyclub Bleuwen. Vlieden week werd bekend dat de Flyers de leen en de huisvestingskosten van de spelers net meer betellen kennen. Joey Sidus gaat daarom waarom naar Amerika. De Orenfjouwer hebben zoveel heel bij elkaar hellen dat ze eerst Bleuwen kennen. Voor het komend seizoen verwacht het bestuur dat er nieuwe sponsors voor worden zullen. Paul Scheffer heeft vanmiddag afgenomen als burgemeester van Haas. In mei 2006 werd Paul Scheffer ongesteld als burgemeester van Haas. Hij wil hem dan vooral inzetten om meer bedrijven naar de havenstad te helpen. Een daarvan, die als een rede trie trots zijn ambtsperiode rinnen zal, is de nieuwe Overloven van Omrin. Die komt er na een soort verzet. Maar zwaar getek van een versnipperde gemeenterie, maar partijen die ten waar geregeld in de jaren vleenen. Scheffer zei de jood bij zijn afskiën dit oor. Saamhorigheid in de huidige raad is niet optimaal. Terecht stelt een fractie dat de besluitvorming uiteindelijk wel met steun van een meerderheid geschiedt. Maar de weg ernaartoe doet mij toch iets te vaak denken aan scènes uit een nieuwe editie van Asterix en Obelix. Het wetenschap Friesland wil de wettergemaal in de provincie beter toegankelijk maken voor het publiek. Uit een onderzoeksrapport van Atelier Friesland dat je gepresenteerd is, blijkt dat de grote stekken om een gemaal heen verdwijnen moeten. Boven dat wil wetenschap Friesland ik het exterieur van de gemaal aanpakken en het interieur meer openstellen voor het publiek. Dan maak je dat ook inzichtelijker. Wat er gebeurt, hoe een groot gebied dat hierachter loopt, hoe de wetterhuishouding hier in elkaar zit. Ja, dat zou wel interessant worden voor de mensen. Want je komt toch zijn we daar van pro mensen. Het waren er nog.
Joen en vannacht is het helder waar, maar een matige frost, een graad als -8. Morgen een winterdag, maar een prottezinnen en temperaturen van 2-3 graden onder nul. Dit ziet dan op een nij een koude, natte eerste wien en die is matig, gewoon krachtig. Nachts dan strenge frost en -12. En dan zag je deze kwartiertje. Je kan dadelijk zeggen, naar hier volgen terug meesken. En ik meld me maar meer Friesnijs. Haast om 6 uur.